Intens Festival staat bekend om de compleet uitgewerkte thema's, enorm gedetailleerde decors, overweldigende podia en adembenemende shows. Maar hoe komt zo'n festival tot stand? En wat is er allemaal voor nodig om jou als bezoeker intens te kunnen laten genieten? In Steps Before the Game, The Road to Intens Festival, laten we je zien hoe we toewerken naar Intens Festival. En nemen we je mee naar een aantal van de vaak Brabantse partijen die bijdragen aan het succes van Intens Festival. In deze aflevering gaan we iets dieper in op veiligheid, een onmisbaar thema. Zoals je misschien wel weet, zijn op het moment dat jij thuis nog aan het nagenieten bent, de voorbereidingen voor de volgende editie alweer gestart. Een belangrijk aspect in het voortraject is veiligheid. We beginnen eigenlijk met de evaluatie van de afgelopen editie. Dan gaan we al kijken wat is er goed gegaan, wat kan er beter. Vervolgens beginnen we met een nieuwe terreintekening en gaan we kijken wat voor invloed heeft dat. Vervolgens gaan we samen de posities en de indeling bepalen. Daarna gaan we hier aan de slag met het projectmanagement, de instructies richting onze leidinggevenden. We hebben daar een aantal overleggen over. Vervolgens de instructies richting de collega's. Dan een stukje uitvoering, periodieke overleg tijdens het evenement. En uiteindelijk hebben we een stukje evaluatie intern en extern. Onze inzet is gebaseerd op het creëren van een groot veiligheidsgevoel en veiligheid vergroten en beheersbaar houden van het evenement. Dat zijn heel veel onzichtbare en zichtbare maatregelen die we daarin toepassen. De bezoeker moet een prettig gevoel hebben en als er iets aan de hand is, snel bij naar ons kunnen toekomen. Wij moeten snel kunnen ingrijpen als er zaken spelen. Maar wij zijn er voornamelijk ook voor een stukje hospitality en servicegerichtheid richting de bezoeker. En ook om te zorgen dat zij een onvergetelijke dag hebben. En zorgen dat we de kwaliteit die Intens Festival uitstraalt, dat wij die ook in onze werkzaamheden doorvoeren en richting de bezoeker laten komen. Bij veiligheid denk je al snel aan beveiliging, maar er zijn veel meer aspecten die bijdragen. Eén daarvan heb je waarschijnlijk onbewust al vele malen gezien, want een lichtmast is onmisbaar op elk festival. Ja, de lichtmast die is, de functie is natuurlijk om 's avonds als het donker wordt om alles te verlichten. En de mensen die komen vaak overdag aan naar het festival toe. Alleen als ze weer naar huis moeten weten ze vaak niet waar die auto staat. Dus als alles in de bosrijke omgeving waar vaak festivals gegeven worden donker is, dan brengen wij eigenlijk het licht en dan kunnen ze weer veilig naar de auto terug en de weg vervolgen naar huis. In 2006 zijn we op de markt gekomen, daar zijn we vrij snel mee Intens gaan samenwerken. Het is ook lekker dichtbij, want ik woon hemelsbreed een kilometer ervan af. De lijntjes zijn kort bij ons en de samenwerking gaat altijd goed. Wat mensen heel vaak zien is alleen de zichtbare beveiliging, maar wij zijn ook heel vaak actief aan de achterkant. Heel veel dingen gebeuren backstage die bezoekers niet zien. Er is een compleet veiligheidsdorp opgebouwd waar eigenlijk alle belangrijke disciplines op zo'n evenement aanwezig zijn. Wij zijn daar één van en vanuit de centrale post worden al die verschillende disciplines aangestuurd. Er wordt een enorm portofoonnetwerk opgebouwd waarmee we live in verbinding staan. We maken gebruik van een heleboel camerasystemen. We maken gebruik van GPS. Waardoor we kunnen zien waar alle personen, beveiligers in het veld aanwezig zijn om zo de reactietijden te verkorten en te kunnen zorgen dat we sneller bij incidenten met zaken aanwezig kunnen zijn. Ja, en dat is een systeem dat fungeert landelijk, dus ook inzet die ver buiten Intens is voor de toestroom, een stukje mobiliteit, kunnen wij heel snel en goed monitoren. In het veiligheidsdorp komen verschillende instanties bij elkaar om op voorhand alles te voorkomen. Eigenlijk zitten we continu in dit soort veiligheidsoverleggen, in dit soort interne overleggen, om te kijken wat speelt er. Zijn er zaken waar we als organisatie of als partner in moeten anticiperen. Zo was er in 2019 een mogelijke kans op noodweer. Toen hebben we op voorhand al best wel veel met een aantal partijen, interne disciplines bij elkaar gezeten. We hebben gekeken wat voor invloed gaat dat mogelijk op ons hebben en hoe moeten we hier als organisatie op anticiperen. En dan zijn we aan de achterkant al bezig om een heleboel dingen in gang te zetten. En dan hebben we geluk dat we al die dingen niet in gang hebben hoeven te zetten. Maar we waren er wel op voorbereid en op geprepareerd om in geval van, als het nodig is, om snel en adequaat te kunnen ingrijpen. De lichtmast is in de loop der tijd ver doorontwikkeld. Windmeters zorgen bij harde wind dat de mast automatisch tot 1 meter boven de kooi zakt. Filters zorgen voor extra sfeer, maar ook door de inzet van natriumlampen in plaats van ledlampen kan er rekening worden gehouden met bosbewoners zoals vleermuizen.
Ook is er een lichtmast op waterstof ontwikkeld. Deze staat komende editie als proef een maand lang op Intens Festival. Daarnaast zorgt een wasstraat ervoor dat de masten weer helemaal schoon naar het volgende festival kunnen. Lichtmasten staan op parkeerplaatsen en wandelroutes en zorgen voor licht op camping- en backstagegebieden. Maar in Intens leveren we ook nog wat masten zonder lampen om camera's in te hangen en voor portofoonondersteuning weg te zetten. Vroeger moest je om 7 uur 's avonds gaan wandelen om alles aan te hebben staan en 's morgens keek er niemand naar om het weer uit te zetten. Dus we hebben daar een tijdklok op gezet. Hebben we 's avonds om zeg maar 10 uur die dingen aan laten gaan. En als om 2 uur de bezoekers weg zijn, om hem dan weer uit te laten gaan. En dan heb je zo min mogelijk brandstofverbruik en dat is beter voor het milieu. En de mensen die er in de omgeving wonen, die hebben er ook zo kort mogelijk last van. Naast het festival is de Intens City Camping inmiddels uitgegroeid tot een volwaardige stad. Veiligheid staat hier net zo centraal. Camping van Intens, dat is eigenlijk een hele andere discipline. Die trekken wij los van het festival. De camping is een 24-uurs productie, zoals we dat noemen. Dus bezoekers verblijven daar ook, dus je hebt daar een veel groter zorgaspect op zitten. Dus dat zien we ook echt als een losstaand project, die ook 24 uur per dag kan doordraaien. We proberen daar voor bezoekers ook een geweldige beleving neer te zetten. Dat zij een geweldig weekend hebben en dat wij er als verlengstuk van de organisatie bij vraag en raad aanwezig kunnen zijn. Goedenavond, we beginnen met nieuws dat zojuist binnenkwam, namelijk dat het terrein van Festival Intens in Oosterwijk, een groot dancefestival is dat, wordt ontruimd. Ja, in 2015 kwam er noodweer aan richting het Intens terrein. Dat was op de vrijdag, toen was de camping net geopend. En toen na goed overleg met de diensten is er besloten om het Intens campingterrein te ontruimen. En alle bezoekers op te vangen in een nabijgelegen sporthal. Nou, daar komt een heleboel bij kijken. Aan de voorkant zijn er een heleboel plannen voor gemaakt die we dan kunnen uitvoeren. En dan zie je dat de preparatie van een mogelijk incident zoals een ontruiming van een camping in de praktijk goed uitwerkt. Want je kunt niet daarop testen. Ja, dan zie je dat Intens heel inventief is. Hè? Op het moment dat die bezoekers daar van die camping weg mogen en het buiten dondert en bliksemt, dan zie je dat daar in de sporthal vervolgens het intens gevoel en het intens sfeertje weer volledig wordt doorgezet. En het daar enorm wordt gefeest. Dus die omschakeling, dat sneller kunnen schakelen, dat is echt iets wat wij heel erg waarderen, ook vanuit Intens. En ik denk ook dat de bezoeker dat heel erg waardeert, want die heeft er op sommige punten denk ik heel weinig van gemerkt. Buiten het feit dat ze een tentje nog niet konden opzetten. En je ziet dat Intens echt insteekt op een stukje kwalitatief gastheerschap, meer hospitality richting de bezoekers. Ja, daar werken we heel graag in mee. En als wij het idee hebben dat we ergens meer mensen nodig hebben, of meer beveiligers, of meer inzet nodig hebben, dan denkt Intens daar altijd heel erg met ons in mee. En dat doen we al sinds 2009. En nu heel wat jaren later zijn we meegegroeid in de groei van Intens. En dat is voor ons een heel leuk en mooi proces. We kennen elkaar door en door en zijn vanuit daar ook samen aan het groeien, waardoor we ook kritisch naar elkaar kunnen zijn en weten wat we aan elkaar hebben. Wij zijn er natuurlijk voornamelijk op proactief te beveiligen, dus op voorhand een heleboel dingen te doen. Helaas kan dat niet altijd. Soms moeten we ook reactief ingrijpen om de situatie sneller onder controle te krijgen. En dan zorgen we er ook voor dat we daarna, als dat incident is afgehandeld, daarna weer met een glimlach en met veel plezier verder kunnen aan het mooiste feestje. Volgende keer zie je wat er allemaal komt kijken bij het halen van een drankje en wat er nodig is om water op het festivalterrein te krijgen waar geen voorzieningen zijn. Tot dan!